Nathalie Meskes en Ivan Peknik, onder meer bekend door hun komisch talent in Tegen de Sterren Op, kunnen ook fantastisch mooi zingen. Dat bleek gisteravond in Steenokkerzeel tijdens de try-out van de Jerry Redpack Show. Daarin brengen ze liedjes uit de tijd van de Redpack. Het clubje crooners was dat rond onder andere Frank Sinatra, Sammy Davis Jr. en Dean Martin. I can hear the sound of violins long before it begins. Nathalie Meskens en Ivan Peknik, zoals u ze nog niet zag. Zwoel en sexy, met liedjes uit de tijd van de Redpack. Dat zijn van die echte verhalen zo, van die zangers die zo van die heel heftige levens hebben geleid met veel alcohol en problemen en drugs en weet ik veel wat allemaal. Dus je voelt zo heel veel bagage in dat nummer. En het is ook vaak zo wegdromen en zo'n fijne sexy klanken en dan die trompetten. En je zit precies altijd zo ergens in een nachtclub, vind ik. Well, you can cry me a river, cry me a river. Op het podium staat een bar en de twee crooners schenken zichzelf ook regelmatig een drankje in. Ook dat was typisch voor de Redpack. Het was meer een soort vrijgezellenfeestje als ze eigenlijk een concert gaven. Waarbij soms wel eens gezegd werd dat zij zich meer amuseerden dan het publiek. En it probably is right, zeiden ze dan. Fill my heart with song and let me sing forevermore. De drang die er staat is echt, maar we hebben ook zowel wat onze geheimpjes bij, zoals op een filmset. Maar ja, sommigen mogen van mij echt drinken, als ze dan nog kunnen spelen, dan mijne. Ja, per avond is er één echte fles, maar we zeggen niet de welke. Dus. Echt of niet, de drank heeft in elk geval geen invloed op een stem. I say potato. And I say potato. Ivan is ja, voor mij de komische figuur vanuit Tegen de Sterren Op. Daar doet hij het heel goed. Maar ik wist niet dat hij zo goed kon zingen. We zijn eigenlijk, ik vooral, ben heel hard verschoten van haar stem. Super. Let's call it off. Jongens.